Dus niet zoals in Baywatch, zoals heel veel mensen denken. Nee, we staan niet in korte bikini-topjes te kijken. Nee, we zijn wel gewoon in ons uniform ons werk aan het doen. Eke, jij bent lifeguard. Wat doe je zoal op zo'n dag? Nou, ik hou vooral de waterlijn in de gaten. Kijk naar de zwemmers, waar ze heen gaan, hoe sterk ze zwemmen. Of ze alleen zijn, of er mensen misschien ze in de gaten houden vanaf het strand. En ja, daar ben ik eigenlijk vooral druk mee. Hoeveel lifeguards hebben jullie in dienst? We hebben er dit jaar 106 in dienst. Dat zijn verschillende mensen van alle walks of life, om het zo maar te zeggen. We hebben veel studenten die hier komen voor een leuke zomerbaan. Gebeurt er wel eens wat hier op Schiermonnikoog? Er gebeurt eigenlijk weinig, omdat ons werk vooral heel preventief is. Dus we houden de zwemmers in de gaten. En als we zien dat er een zwakke zwemmer is, gaan we daarop af voordat het uit de hand loopt. En moeten zij ook nog aan bepaalde eisen voldoen? Ja, zeker. Er zijn wat fysieke eisen waar ze aan moeten voldoen. Ze moeten goed kunnen zwemmen. Dus daar stellen we ook een harde eis aan. Dat is 400 meter binnen 8 minuten. Ze moeten fit zijn, ze moeten het mentaal aan kunnen. Ze moeten goed kunnen samenwerken. Dat is ook een hele belangrijke voor ons. En dat testen we allemaal op de selectiedagen. En zodoende vormen we het team voor het nieuwe jaar. En het water, hoe ziet het er nu uit? Ja, er zijn nu wel golven, maar het water is best wel rustig. De wind is ook aanlandig, waardoor je toch nog terug naar het strand wordt geduwd in plaats van de zee opgetrokken. Dus dat is ook wel veiliger. Dus vandaag gaat er niet zoveel actie in de taxi komen, denk ik. Nee, we hopen het niet. Maar we houden het natuurlijk altijd in de gaten. Stel er gebeurt wel wat, staan we gewoon paraat.